Deze uitzending is mij mogelijk gemaakt door Brandbeer, Volta Limburg, Blauw Communicatie en Floriade 2012. Goedenavond dames en heren, welkom bij de laatste uitzending alweer van de Vastelovend Top 555 op televisie. En we komen doen bij de nummer 1 van die mooie lijst die we gemaakt hebben, of eigenlijk die je zelf gemaakt hebt. Vandaag ook weer een quiz. We hebben Joke Thieuwe over Zutjes aan en we hebben een prachtig verhaal van Sef Derks over Shingeleboom. Maar ook live artiesten zoals W3 en Ben Verdelle. Brazilië, het is weer hey. Olé, olé. Senor Willy ziet familie is er ook nog bij. Die dansen met Lewij, de samba door de stad. We hebben ingenieurs op fiesta gehad. Olé, olé. Ome Willy uit Brazilië is hey. Ai, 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 ai. Ai, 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 kom dans van de caramba, de vasteloven samba. Ai, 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 caramba, de samba, olé. Wij hebben ome Willy op bezoek, de is wij hoera. Zuid-Amerika, hij vindt de vastelovend hij zo leuk. Ja, dat geile wel den hoepsa tralala. Hij houdt de ganse dag maar op een tamboerijn. En is ze goed op slag, dan zing je iedereen. Olé, olé. Ome Willy uit Brazilië, de is weer heen. Olé, olé. Familie is er ook nog bij, die dansen met Lewij, de samba door de stad. We hebben ingenieurs om fiesta heen gehad. Olé, olé, ome Willy uit Brazilië is hij. Ai, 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 kom dans met de caramba, de vasteloven samba. Ai, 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 ai. Ai, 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 caramba, de samba, olé. Olé, olé, ome Willy uit Brazilië, de is weer heen. Olé, olé. Senor Willy zijn familie is er ook nog bij. Die dansen met Lewij, de samba door de stad. We hebben ingenieurs om fiesta heen gehad. Olé, olé. Ome Willy uit Brazilië is hij. Ai, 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 kom dans van de caramba, de vasteloven samba. Ai, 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 caramba, de samba, olé. Ai, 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 kom dans van de caramba, de vasteloven samba. Ai, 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 caramba, de samba, olé. Ja, dat was Ben Verdelle. Hij komt zo meteen natuurlijk ook hier aan de bar samen met Quinn Warmerdam een gesprek voeren over vastelovensliedjes natuurlijk. En natuurlijk staat de vastelovend samba ook hoog in de lies. Daarom presenteren we je ook nu. Het wordt spannend, want we zien de hoors bij nummer 1. Nummer 25, wie is nummer 13? 2 keer 2 met Wat kan het geven op 25 en Samen zingen op 24 van de Hofbalband. W3 met Heftig Glazer in de Log op 23 en op 22 nog even samen van G en Petra. Een later van Tije Marije op 21 en op nummer 20 Dans Marietje de versie uit 2004 van Mensenkinder. Beloon het gebeuren en doe mij een draai, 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 ja, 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 ja.
17, de 6 geboeien, Arno, Nanda en Jan. En Getske van Geluk van de Drekskaters op nummer 18. Getske van geluk, verstreutje van verdriet, versleefde speetje, dat vergeet ik van mijn leven niet. Waar ik van hem hield, min ik hoor, onder de lantaarnke en die oude kloostermoor. Samen met z'n tweeën, wel in de monneschien, al koos ik toch nog eenmaal, wel eenmaal achter zien. Getske van geluk, verstreutje van verdriet, dit is gewoon een tijd. Wielvestjes met Lekker Zunke op nummer 17. Op 16 Wij kleuren de vastlovend van Joeks Koer Toujours. En Hij Smeets met zijn liedje van dit jaar Als Jokes Haan weer krijt op 15. Want als Jokes Haan weer krijt, ja, dan weet ik het geheim. Dat ik vanaf de paradis door de Maaspoort op ben neer. Stond ik stil voor het stadhuis. Vul ik van lo is mijn doos. Vastelovend vier ik keer. Ik ben een echte van Loneer. Op nummer 14 het Dans Marietje van Kim en Teuntje. En Goeiedag van Ben Verdelle op nummer 13. Ja, ook op nummer 13 stond Ben Verdelle. Ben, ja, jij ze allemaal die liedjes, zingt ze die ook nog bij optredens? Of zeggen mensen ook van, nou hebben we dat al gehuurd in Vastelovend Samba? Ja, ik zing daar zeker nog bij optredens. Ja, dat is, daar komt ze niet meer onderuit. Net wie dan Haciande, het geluid, wengst, nummer op. Dat zien die dingen die in 79 gegroeid zijn als eerste. In Limburg waar we met begonnen toen met de vrijbuiten. En dat is juist wat dat een uitwerking heeft gekregen op dit moment. Sterker nog, als ze ze niet speelt, zeggen ze, hé, terugkomen. Ja, punt, dus ik heb het wel eens geprobeerd om het niet te doen en dan beginnen ze te roepen. En dan stond ik een oor op de bühne en niet een half voor. En daar ben ik met gestopt, dat meen ik echt. Dus. Maar goed, ik doe het nog altijd even weer. Neven, ik zit een iets jongere man, maar met misschien wel net zoveel succes. Quinn Warmerdam, geef hem een applaus. Derde keer winnaar van het LVK. Quinn, welkom in onze geïmproviseerde studio. Een hartelijk applaus en een fijn pilsje. Ja, ik ben van een andere generatie, maar ik neem aan die liedjes die Ben nog altijd zingt, dat ze die ook met de paplepel ingegeven heeft gekregen. Ja, eigenlijk letterlijk, want mijn vader heeft met Ben altijd muziek gemaakt bij de Vrijbuiters. Dus ik ben opgegroeid met de muziek van de Vrijbuiters. En natuurlijk zijn de Vrijbuiters en met name ook Ben een grote inspiratiebronnen en voorbeelden van mij geweest. En zelf de kapsel inmiddels, inderdaad, Wilders. Maar nee, dat klopt. Nou ja, je mag wel een ganz andere stijl van muziek. Dat heeft zich ook ontwikkeld. Want in het begin, tussen net mij deze met de liedjes over de Weststad, klonk dat toch wel wat anders. Ja, tuurlijk. Neem ze in eerste instantie. Neem ze van als het ooit zou lukken om in ieder geval in de buurt te komen van de grote namen. En in de tijd, dan heb ik het nu van begin 90 jaar, halverwege 90 jaar, waar toch het traditionele lied nog steeds de meest geboekte slager die voorkwamen in het repertoire. Dus toch ging ze ook in mij. En op een gegeven moment dan slijst ze een beetje een andere koers in. Dat is met bijzonder veel succes, wie gezag. In die tijd was het gans anders. Toen waren het bijna alleen maar traditionele dingen. Laatste jaren 70, begin jaren 80, toch? Waren er toen ook al mensen die wat probeerden waarvan ze dachten van... Nou, juist niet wat ze is. Traditionele dingen word je weer ontwijken. Vandaar dat oma Willy, daar ben ik met begonnen, dat meus op verzoek van Jan Telen. Even afstappen van de wals en de mars en dat hebben we gedaan. En vandaar is zo ik bij de wortelen geweest, was die vader bezig, ik ben die vader. En nog een paar jongen van de harmonie. En daar is het doet gegroeid door andere liedjes gewoon te maken als vastelovend muziek. Dus af van de wals en de mars. En toen zijn alle liedjes eigenlijk geboren. Wie kiest ze als, laten we zeggen, gearriveerde artiest, laat ik het dan heel netjes zeggen. Als wat oudere artiesten wil ik eigenlijk zeggen, nou die jonge die nu succes hebben.
Ja, daar geniet ik zelf mateloos van. Want uiteindelijk ben je toch met onze vieven toen dat die met de vrijbuiters de wortels geweest van het begin van de boom die nou gegroeid is. En als je dan juist wat er uit kunt, duurde het ook tijd voor mij om langzaamaan aan andere dingen gewoon te denken. En dat is ook zo, het ging ook door. Maar ik geniet er mateloos van. Ja, die 6 andere dingen, we hebben er net al een klein voorbeeldje van gezien. We zien die 2 mensen die ze bezig is. En wat duist er normaal gesproken met eur? De bedoeling is we gewoon klein theater doen. Ik heb in de tijd ook met die vrijbuiters zoveel luisterliedjes gemaakt. Maar jammer genoeg kreeg ze dat ik niet een tijd voor om die te zingen in een feeststand. Daar kan ik niet voor ons mam gaan zingen. Daar kan ik geen Peterke zingen om het feest zien. Nou, en om die dingen weer te geven die toen gemaakt zijn, onder andere ook heel veel teksten van Frans Boermans, vind ik dat het de weer heeft om klein theater gewoon te doen. En met Marcel Tabbers en de enige Italiaan in ons midden, de solo-gitarist. En de andergaans heel hoog kan zingen, dat is Giovanni Mattikekkia. Mattikekkia, dat is ondanks dat ik moeilijk goed te spreken. Gewoon weer in september beginnen met een 2 uur durende theatershow, klein theater. Allemaal met luisterliedjes uit mijn 55 jaar muziek. Aangevuld met een wereldreis. Met liedjes die we toen met de vrijbuiters ook maakten. Wie de Chinees, wie een doedelzak, wie een Russisch lied. Dan gaat maar door. Toch gaan we ook met heel veel interesse nog kijken. De Gus, het stekske, zoals je dat al zag, staan over aan die mannen die al die grote zalen plaatspelen en motten spelen. Want iedereen verwacht natuurlijk enorme stampleedjes. En ze zelf niet af en toe zoiets van, ach, misschien moet ik ook eens een keer zoiets proberen als Ben Verdellen misschien ook probeert. Ja, dat is eigenlijk ook een fase. Nou, je zingt wel 1 jaar nog steeds volgens mij, hè? Ja, dat liedje dat hebben we vanaf 2004 volgens mij geadopteerd binnen W3. En dat liedje, want we merkten dat het gewoon zoveel kwaliteit had. Dat is zo'n mooi nummer. En dat ook ontzettend aansloeg in de rest van de provincie. Dus we hebben het geluk natuurlijk dat Christel in onze middenstijd. En dat we dat liedje dus hebben kunnen blijven zingen. En tot op heden is het nog steeds een nummer wat heel duidelijk als toegift gebruikt wordt. Wat is het meest aangevraagde liedje van W3 op dit moment? Ja, op dit moment is het vandaag. Dus we zien dat programma natuurlijk een beetje aan het omgroeien. Dus we beginnen eigenlijk met dat nummer. En dat we uitkwamen, dat we het nummer 2 keer achterij moesten zingen. Dus we beginnen ermee. En meestal eindigen we met een toegift ook nog met vandaag. Ja. We zullen zien of we dat vandaag ook nog te zien krijgen en te huren krijgen. Dankjewel mannen. Geef ze een groot applaus. Dan wandel ik naar de andere kant van dit café. Quinn Warmerdam en Ben Verdellen, allebei coryfeeën natuurlijk. En met de grote stoot van Deens. Finbar, even voor de duidelijkheid. We hebben Quinn Warmerdam, we hebben een hele hoop artiesten onder de loep genomen. Quinn Warmerdam is eigenlijk een klein beetje een vreemde eend in de bijt. Want die heeft niet zo heel veel, laten we zeggen, liedjes gezongen bij de liedjesavond van Jokers. Toch wel, maar op papier niet zoveel. Nee, ik wil zeggen, op een gegeven moment is het gewoon gestopt omdat ze met W3 zoveel succes kregen dat het bij Jokers niet meer haalbaar was om daar ook nog aan deel te nemen. Dus op een gegeven moment is het gewoon opgehouden binnen Jokers. Maar dat wil niet zeggen dat die man natuurlijk ontzettend veel verdiensten heeft binnen de Venlose Vastelovend. Kun je er enkele noemen binnen de Venlose Vastelovend? Misschien van die eerdere tijd waar we het net over hadden? Nou ja, wat hij zelf al aangeeft, jarenlang heeft hij meegedaan met traditionele Vastelovend-nummers. Nou, het enige in de prijzen gevallen nummer dat daar binnen valt is Op ieder putje van Pas en Derkzoeken. En dat is dan ook nog eens in een apart arrangement op cd gezet, dat het ook nog eens een heel apart nummer lijkt. Maar in feite, het was gewoon een traditioneel Vastelovend-nummer eigenlijk. We huren hem heen volgens mij, of niet Fred? Dat is Op ieder putje Pas een dekselke, natuurlijk ook een worpenfeit van Quinn. Is hij ook vrolijk mee? En verder nog, want je had ook jodelij. Hoe zit dat dan precies in elkaar? Precies, dat nummer is eigenlijk een soort brug tussen het oude werk en het nieuwe werk met W3. Toen ging Quinn op een gegeven moment experimenteren, ging hij de après-ski kant op. En het resultaat was een nummer als jodelij dat ontzettend aansloeg. Nummer 1 van Venlo werd in 2002. En dat was eigenlijk het laatste jaar voordat de formatie W3 een feit was. Dus ook een heel bijzonder nummer eigenlijk in de Jokers historie. Was eigenlijk de opmaat van dat nieuwe type muziek, hè, jodelij ook? Eigenlijk wel, ja. Volgens mij heeft hij toen eigenlijk het wiel een beetje uitgevonden. Want ja, daarna kwamen ze met Hoofd de Glazer in de Locht. Eerst een nummer dat als drietal W3 toen nog gewoon Christel, Hai en Quinn heette. En daarna kwam het succes met het drietal W3 eraan. Oké, en dan gaan wij nog even naar een mooie versie van Jodelij luisteren. Dankjewel, Finbar. Wij wandelen naar de bar, want daar zitten de 2 andere leden van W3. Kent je deze nog?
We hebben net de Quinn Warmerdam gezien. Een van de leden van W3. Hai en Christel zien inmiddels ook aan de bar. Geeft die ook even een applaus. Want ook speciaal voor dit programma natuurlijk naar dit schone café toegekomen. En wat kunnen we dan beter doen als een quiz spelen? Een speciale LVK-quiz. Bist je een beetje een quizzer, Hai? Ik gewoon nee zeggen, want dan kan ik misschien nog een beetje... Ik moet tegen het statuut Christel, dus nee, daar ben ik niet goed in. Dicht aan Christel. Dicht heeft natuurlijk allemaal die jokersliedjes van heel doen bij mij gemaakt, heel erg lang. Dus, en die hebben ook allemaal de LVK gewonnen bijna. Dus. Ja, maar ja, moet even kijken of het ook lekker nodig is. Oké, er staat een bel. Die ja, als ze hem doorzet, heeft ze misschien wel meer kansen. Maar laten we het eerlijk houden. Die grote LVK-quiz. In 2010 won W3 het LVK met het liedje Vandaag. Maar wat was dit jaar de andere finalist uit de gemeente Venlo? Bram en Ruud. Geen Bram en Ruud. Christel een poging. Christel een poging? Ja, denk je, ik heb maar 2 ogen sloppen vannacht. Zet het gewoon op. Fred zet ik een klein beetje op het verkeerde been nu, hè, want dit is hem niet. Ik ben echt even denken. Nee, Nemus. Werd immers uit de zaal het? Hè? Wie was het? Ik hoorde net al op de achtergrond, toch? Gelachen van Mirjam van Elderen, Bernie Billekes, Peter en Mark Jansen. Ja, het klopt niet, want dat was in het jaar dat de Kriebels het LVK won. Toen was dat liedje tweede. Dat kan ik je influisteren. Dat was, ja, wat duister dan van Peter en Wim Jansen. Ja, ja. Goed zo, Quinn. Goed zo. Oké. Nee, dat is toch een 3-eenheid. Vraag nummer 2. Maak de zin van deze LVK-winnaar af uit 1989. Waren we maar niet zo knap? Nee, maar veel meer vrienden. Een herkansing voor Christel. Waren we maar niet zo knap? Of hadden we maar veel meer centen? Maar dat is wel het goede antwoord. Hai, dus. Er was een kans om te scoren, Hai. Maar Christel staat met 1-0 voor, toch? Ja, zeker. 1 punt voor Christel. Oké, de volgende vraag. Vraag nummer 3. Over een ander duo. Welke Bram en Ruud hit staat dit jaar het hoogst in de Vastelovens top 100? Meer keuzevraag. Kriebels. Ah. Kriebels. Ja, is geen meer keuze nodig. Dat was het goede antwoord. Heel netjes. 1-1. Geef hem een applaus. Hai. Je staat ook op het scorebord. Vraag nummer 4. In welke plaats vond het LVK in 1999? Waar vond dat plaats? Oh, jezus. We stellen die vraag natuurlijk niet voor niks. Dus een klein beetje door. Robbevaars? Blierik. Dat was het jaar erna, ja. Wiertje. Belveld. Het was natuurlijk Belveld en de stand blief door einde. Ja, dat is ook al lang geleden. Dat is al 13 jaar geleden. Oké, we hebben het al een klein beetje beantwoord, maar in vraag 5, als ze goed is opgelet, werd het antwoord. Dat Bram en Ruud in 2008 het LVK wonnen met de Kriebels, dat werd iedereen natuurlijk. Maar welke ook uit 2008 stammende hit wordt toen tweede? Jawel, zeg het, met Mirjam van Elderen en Jansen. Ga lachen. Ja, dat is dit keer wel het goede antwoord. Ja. Goeie antwoord voor Christel, 2-1. Goed zo, Christel. Ging dankzij de sms dus, maar dat doet hij nog niet. Ja. Wie was de schrijver van het LVK-winnaar Een Later van Tije Marij? Meer keuzevraag. A. Frans Boermans of B. Peter van der Akker? B, Peter. Is het goede antwoord. Hij is helaas vorig jaar overleden. Dus even een momentje daarbij stil te staan. Peter van der Akker, maker van een geweldig LVK-nummer voor Tije Marij en heel veel andere nummers voor de Tegels Vastelovend. Goed antwoord. Waarvan akte? 3-1 inmiddels. Christel loopt een beetje weg. Venlo zijn natuurlijk bekend. Vraag 7 om alle succesvolle LVK-inzendingen. Maar het gaat ook wel eens wat minder goed. In 2004 wordt er een Venlo's liedje op het LVK laatste. De vraag is... Hey joh! Ja, dat was het goede antwoord. Daar kan ik niks tegen in. En waar lag ze nu om het feit dat ze eerder was of dat ze laatste wordt? Nee, omdat ik eerder was. Nee, de laatste weer dat een hit heeft niks met de plaats te maken. Een hit maakt ze door goede liedjes te maken. Dus. 3-2 inmiddels. Zet hem even in het midden, dat is toch wat sympathieker. Ja, hij is ook, ja, hij valt ook tegen. Ach, met welk nummer wonnen Hai en Paul Pieters in 91 het LVK? A. De discodans. B.
Een joekskapel op Joets of C, kom mee. Joekskapel op Joets? Het goede antwoord, hij proficiat. Het goede antwoord en de stand is 3-3. Goed zo. Dus niet W3, maar 3-3. Dit jaar, vraag 9, wordt voor de 7e keer de Vastelovenstop 100, 111 of 455, wie ze het wil nemen, gehouden. De meest succesvolle artiest door de jaren heen is afgetekend Wiel Vestjes in die lease. Niet toevallig ook heel succesvol op het LVK, maar welke, ook LVK-deelnemer, staat er tweede met het aantal punten in de Vastelovenstop 100. A. Christel van Rijn, B. Bart Houtermans of C. Mark Jansen. Bart. Nee. Mark Jansen. Mark Jansen? Ja, Mark Jansen. Lid van Tweaker 2 en van de Vrienden van Venlo. En dat levert al zo'n rits aan hits op dat hij tweede staat in het klassement. En voor de duidelijkheid, hij deed mee aan het LVK met? Met gelachen. Precies, vandoor. Oké, wat is de stand? Hij staat voor, hè? 4-3. Vraag 10, zie je natuurlijk 11 vragen. Hè? Wie spelt ze de achternaam van alt-LVK-winnaars Peter Jansen en Wim Jansen? Eén keer met een S en één keer met 2 S. En wie is met 1 S? Oh. Peter Jansen met een 1 S. En een andere met 2. Ja, helemaal goed. Het goede antwoord. En daarmee is het 4-4 geworden. En we huren natuurlijk de gigahit van Peter en Wim op de achtergrond. Dat dan door is ze. Alleen Fred, nu is de stand gelijk. En hebben we geen vragen meer. En wat we dan altijd doen, dan verzinnen we een barragevraag. We starten zo meteen een geluidsfragment in om te beslissen wie deze quiz gaat winnen. En eeuwige roem verdient en een glaas bier. En dan moet jij zeggen, over welk liedje hebben we het? Ik kom toch uit de LP-hoes, denk ik. Want dat is het vinyl. Let op, daar gaan we hier. Ja, een alt singeltje is het. En wie klinkt het? Ik hou van Holland. Mooi van Limburg, mijn vaderland. Oké, dan moeten we nog een barragevraag spelen. Is er wat doen bij? Ik zei ik hou van Holland. Ja. Fred, nog een pleetje. Leg hem nog gauw op, dan kunnen we het nog een beetje spannend houden. Want de stand is 4-4. En wie zingt het? Ja. Dat is een danskoor. Straatbeetjes. De Speedpeetjes. Ah, netjes. Was dat een half goed antwoord? Kunnen we daar een half punt voor toekennen van Christel? Omdat ze meteen begon te zingen? Ik vind wel dat het beslist is eigenlijk. Arbitrair. Christel wint de quiz. Dankjewel, Christel. Ja, nou wordt het spannend natuurlijk, want we hebben de lease al gepresenteerd tot en met nummer 13. Maar het allerbelangrijkste is natuurlijk, we hebben hier tot nummer 1. Dat gaan we in deze lease nog niet bekendmaken, want dit, dames en heren, zien de nummers 12 tot en met 2. Op nummer 12. Straks is het weer als woensdag van Hannelore en de vastelovend samba van Ben Verdelle op nummer 11. Op nummer 10 Bram en Ruud met De Kriebels. En op nummer 9 7.03 van Zoemaar. We hebben gedacht vandaag in het duister. Niet als meer gedenk aan geklep wie een mis. Waar wat ik toe en zag heel lustig. Vond zich dit ook zo'n geweldig feest. Meer als goed in de wereld schelen. En dan wil ik dich nooit meer kwijt. En dan staat je kinderleven beginnen. Want dit is altijd. Op nummer 8 Eindjoor van Christel en Bart. En de Vrienden van Venlo met Vrienden op nummer 7. Want wij zien vrienden zo lang vasteloven nog de. Maar als dan straks de schmink is eraf gebeurd en nog echt de stroot stenkelen, waren wij vrienden, alles is nog vasteloven voorbij. Dan zeggen we hey, hallo, wie gij het nou? En wat is een lang geleden?
Hai en Paul Pieters met een disco dance op nummer 6. En Als de sterren erboven strolen van Wiel en Lottie op nummer 5. Op nummer 4 Sjingele Sjingele Boem van Felix Pieters. En op nummer 3 Zutjes aan van Joke en Wiel. Op nummer 2 dan, dus net niet nummer 1, net zoals Virgonde Joren, JC Kwadraat met Voor altijd een Venlo neer. Voilà, adieu chérie, ik ga nou naar huis. Van blijf ik in Parijs, want Venlo is niet thuis. Ik ben zeker keer bij dit, en ook blij dat ik heen ben geweest. Maar voor altijd blijf ik een echte Venlo neer. En door die handen nog. Au revoir, adieu chérie, ik ga nou naar huis. Frank blijf ik in Parijs, want Venlo is niet thuis. Ik ben zeker een keer bij dit, en ook blij dat ik heen ben geweest. Maar voor altijd blijf ik, voor altijd en altijd blijf ik, voor eeuwig en altijd blijf ik, en een echte Venlo neer. De lijst stonden met nummer 2. En mensen die goed opgelet hebben, die weten ongetwijfeld nou wat er op nummer 1 zal staan, als ze dat goed beredeneert. Maar wat stond er dit keer niet in de top 100 vindbaar? En wat is een grof schandaal dat het er niet in staat? Ja, dat is zoiets. Deze uitzending gaat min of meer over LVK-winnaars. Nou, we hebben er in de gemeente Venlo hebben wij 13 LVK-winnaars gehad in de story. 3 daarvan hebben nooit in onze Vasteloven top 100 gestaan. Ik noem Hey of Door van Wiel en Hai. Ik noem de knapperreker ook van Wiel en Hai. En het nummer dat ik pleit dat hij er volgend jaar zeker in moet staan, ook van Wiel en Hai, Had ik maar. En dat is echt een nummer dat absoluut in die lijst thuis hoort. Waarom? Wat heeft het dan? Omdat het gewoon een briljante tekst heeft en een geweldige amazingplaat is. Dat is zo'n klassieker, die hoort gewoon absoluut in onze lijst thuis. We horen hem op de achtergrond. Hij stond ergens 280ste of zoiets dergelijks. Schandalig. Dat minstens 200 plaatsen hoger en dan druk het nog zacht uit. Oké, vind je ook dat deze plaat in de Vasteloven top 100 moet staan? Kunt je hem nog meezingen? Dan kunt je hier het refrein van Had ik maar. Had ik het maar niet gelopen, had ik het toch maar gedaan. Was ik maar wie ik ben, weet je zo, toch direct erop afgegaan. Nou kan ik al nog een fluiten, nou brengt het niet her. Fred, 2 enorme coryfeeën waarvan ik me herinner dat er ooit, wie sticht die kroeg op de parade nog had, was er een speciale fanclub over het voor Wiel en Hai. Waar is die gebleven? Nou, die is er nog altijd. En we hebben let's op het Hofbal, dus afgelopen 2 weken geleden ongeveer of zoiets, ja. Toen heb ik een aantal bestuursleden gesproken. En we hebben besloten dat dit najaar, dus let op mensen, en ben er snel bij. Ik heb er nog een hele speciale Wiel en Hai fanclub over. En dat zal waarschijnlijk of in de Veilinghallen of in de Maaspot gehouden weer. Dat hadden was een Venlo zien natuurlijk in de gaten. Dat is goed nieuws, want deze 2 mensen verdienen dat natuurlijk. Maar gewoon nog één die ook een enorme hit op zijn naam stond. Met een van die 2 heren, namelijk met Wiel Vestjes. Dat was het liedje Zutjes aan. Je hebt er al voorbij zien komen op nummer 3. Er komt zo meteen een geweldig clipje de alle doers voorbij. Maar ik heb het natuurlijk over Joke Tieuwe. We hebben hem opgezocht. Beste mensen, we vinden het geweldig. We hebben heel even de gelegenheid gekregen, ondanks alle optredens die we op dit moment hebben, of niet, joh, een mam te feliciteren. Mam, van harte proficiat en speciaal voor oog een stukje van Zutjes aan. Opvallend is in ieder geval de bril. De buurman zei, wat had ze toen nog wel leuk zitten en de bril. Zeg ik, joh, heb je het kleedje gezien wat ik aan had? Als ik weer een schop kreeg in mijn kute, kom ik heel rustig langzaamaan op gang.
van spooiigheid mijn linkeruurtje duuten. De zutjes aan de dag, dit duurt nog lang. Verder geworden, destijds. Wie snel had je in de gaten dat het eigenlijk qua aanleg wel veel meer had als die vierde plaats? Het journal. Nou, nee, niet echt. Eigenlijk wordt het ineens veel meer wie wordt er gevraagd en wie wordt er gevraagd op een gegeven moment als pauze. Als afsluiter. Ja, dat zit al iets over een liedje. Ja, dus de mensen vonden het bijzonder. Zo'n bijzonder liedje, ja. Wat we zelf eigenlijk ook vonden. En ja, we hebben het gezongen op de vuurselectie en de helft van de zaal was helemaal enthousiast. En de andere helft had stemmen weer. Laat maar lekker gaan, zo wie het geeft. Werd je nog wel eens aangesproken op dat specifieke liedje? Want je kent ook bogen op successen als Venlo's Meertjes, Fluas Welske, ook allemaal niet te min. Ja, ja. Ja, dingen, dat blief het. Zoetjes aan blief het liedje. Maar Fluas Welske, dat zit er wel heel dicht tegenaan. Daar kent ze ook heel veel mee. Heel veel mensen vinden dat gewoon mooi. Dat wordt op een zitting gezongen. Als de prins uitkomt, die danst erop, duk zat. Dat vond ik dan ook wel weer heel leuk. Daar ben ik eigenlijk ook trots op. Wie de wind, mijn jeske weet. Zutjes in de... Het is een plechtig moment, Sef, want wat hoort ze uit de hoes nu? Allereerste pleitje dat ooit uitgekomen is met een liedje van de Venlose Vastelovend, een 78 toerenplaat, Singeleboom, gezongen door Felix Pieters in De Prins van Oranje in 1954 of 1955. We gaan even huren wie dat klinkt uit deze schitterende, ja, dat schitterende ding uit 1928 of zo. Hallo, het is de vastelovend. We kregen nou weer een fijne team. Zit alles zuinig netjes op de kerstje. Heb toch maling. Sef kent zich uitleggen, want op zich natuurlijk bij dit liedje is een verhaal te vertellen. Het is van de twee broers doet het fan, Sef en Lei Hendricks. Het gekke is dat het zoveel jaar na dato nog altijd het oppervastelovend liedje is. Ja, dit is volgens mij echt een evergreen. Dit liedje dat overstijgt generaties. Dit is 44 jaar geleden opgenomen. Het liedje zelf is uit 1950. Maar in 2050 zal het nog gezongen worden. En iedereen die dat huurt van... Hallo, het is weer vastelovend. We krijgen nou weer een fijne tijd. Dit is wat de Marseillaise is voor de Franse revolutie. En de internationale voor de socialisten is dit liedje voor de Vendoneren. Dit geeft zo de gijs weer. Van 1950 toen het uitkwam, was de stad nog, ja die had gaten. De mensen hadden nog het lijdt van de oorlog. Maar hij zei dan, zet alle zorg maar netjes op een kastje. Heb toch maling aan den driet. En die oorlog heeft ook niet de vastelovenslol eruit gehouden. Nee, dit zit in iedere Vendoneer geboren. Dat houtnemers eruit. Dit is echt een hup. Is dit die versie waar ze zichzelf ook een klein beetje verlussen in zijn enthousiasme op een gegeven moment? Kunnen we dat huren? Want er is zo'n versie van Felix Pieters dat er eigenlijk van enthousiasme slechts zijn stem een paar keer over. Mag je zich dat voorstellen? Huren u. Hey. Sef, hij holt het ieder jaar met speels gemaakte top 10. Bijna nooit eerste, want toch zijn de huidige liedjes natuurlijk te populair. Maar ik zeg eigenlijk dat dit zoveel eeuwigheidsweert. Dit liedje houdt niet meer zo tot op 100. Nee, absoluut niet. En het is zo heel belangrijk eigenlijk in de ontwikkeling van de Venlose vastelovensmuziek. Johnny Hoes heeft de directie van Philip Soewiet gekregen dat in Eindhoven een studio wordt ontmanteld. Al die loerdzworen apparatuur in 1954 ging door de Prins van Oranje en toen wordt dit opgenomen. En dat was voor Johnny Hoes ook zo het moment van wat er in Venlo gebeurt.
dat het heel grote betekenis. En toen is hij ook gewoon denken van, ik moet eens Nederlandse nummers ervan gaan maken. Dus die vulde op dat moment de inspiratie van Vendo. En uiteindelijk heeft hem dat ook geen windeieren gelag. Maar en dan de Felix Pieters die dat zingt. En die zingt het met zoveel enthousiasme. Als ze de ogen sluit, dan sussen de mensen van de stoel springen en meezingen. En uw ganse wezen zit erin. Hè, van hallo, hallo, het is weer vastelovend. Dat is toch geweldig? Dat is de mooiste tijd van het jaar, man. Dat is ook geweldig. Wie Sef er even kan vertellen, geef hem een groot applaus. Sef Derks. En natuurlijk Fred Honig, die weet wie ze het apparaat nog moest bedienen. Want het is al zo oud. En daarmee zien we Horst aan het allerbelangrijkste moment van deze uitzendingen. We hebben daar heel lang over gestumpt. We hebben het allemaal mooi aan Marieke vroeg gezet. En we hebben lang in spanning gezeten of voor altijd in de Venloneer alweer de nummer 1 zo weer. Maar je hebt het net kunnen zien in het overzicht. We hebben een nieuwe nummer 1. En ze stonden hier op de bühne. Het liedje Vandaag van W3. Waar is het fantastisch, net het hevenstijd. En dan nog ook nog eens anders meer dan wij. En vrienden denken, waar is de ondergang aan de hand? De gekke vasteloven in het Limburgsland. Het geeft bij ons al jeuken als het Holland klinkt. Wij zingen vasteloven als een groot geschenk. Het geest in het beleven maakt er dan wat van. Alles en ook iedereen is in de band. Want wij zijn nuttig festijn van alle bonte kleuren weer heen. Hey, dit is vandaag een dag. Leven oors en opdringt de bol die is geslaagd. Want al het gooien komt vandaag weer een dag. Strakjes, lekker naar bed. Goed geslopen, ogen open en opgelet. De nieuwe dag die wordt nog verder dan bed. De vasteloven is voor ons gewoon het. Dit is een kantoortje waar een goede sfeer. En ergens waar de leuke mensen om de heen. Waar een enthousiasme, iedereen het blie. Want hier is het giebel op deze melodie. We pakken nodig die koer. Met stampen van de trom en de toets. Het is vandaag een dag. Leven oors en opdringt de bol die is geslaagd. Want al het gooien komt vandaag weer een dag. Strakjes, lekker naar bed. Uitgeslopen, ogen open en opgelet. De nieuwe dag gebeurt nog verder dan bed. De vasteloven is voor ons je van het. De vasteloven is meer dan het. Open on the loot! Vandaag! Ik kan garanderen dat het morgen gebeurt. Net zo wie vandaag, precies zo wie het huurt. Tja, ik weet het zeker, morgen weer de top. We groeien toch gewoon een schutje bovenop, dus wie vandaag weer het niet. We weten nog als het aan ons ligt. Het is vandaag een dag. Leven oors en opdringt de bol die is geslaagd. Want al het gooien komt vandaag weer een dag. Strakjes,
Ja, geef ze een applaus. Wedereen. Nou, Christel, de meest geëikte vraag die ze dan moet stellen is: wat gaat er door de heer? Ja, fantastisch. Te gek. Heel erg bijzonder dat we nu ook in Venlo toch het gevoel kregen dat we er een beetje bij huren. Ja, want je ziet een klein beetje Limburgse artiesten natuurlijk. Hi. De eerste keer dat ze op Eindstijs, het kan wel niet op met dat succes bij jou, hè? Ja, nou, ja, dat, goed, dat is in die woord. Wat ik gewoon heel erg belangrijk vind, dus net wat Christel zei, het duidt heel erg goed dat we Venlo altijd in ons hart hebben willen houden, uit hebben willen dragen, ook door de ganse provincie. En dit vult als een beloning. Dankjewel. Ja. Wie zit er bij dicht, Gwen? Wie sticht dat? Gewoon het einde in de Venlose top 455. Ja, dit liedje is natuurlijk geheel tot stand gekomen door een stemgedrag van Vastelovend Minnend Venlo. En dat is natuurlijk een hartstikke mooie waardering. Wilt je nog een liedje doen? Want je hebt per slot van rekening 2 weken geleden weer het LVK gewonnen voor de 3e keer op rij. Kunnen we dat liedje nog van nog huren? Ja? Willen we nog een liedje weer? Oké. Doe de gek, weer. Kijk de Christel. Ik ben gek van den ene, die gevoel verritmenis. Of van die niet begrijpen, waar onze vasteloven is. Ik ben mat van het wachten, in een riem met hoergenoerd. Maar ook van de onverkleiden, want de veld moet het de boer. Ook al dingen ze af en toe weer tureluus. Door lekker gek als ze mijn zesde buurt. Gek, gek, doen is lekker gek. Gek doen, dat is geen gebrek. Als de joeps is uitgelekt van de ene naar de ander. Maf, maf, doen is lekker maf. Maf doen, nu niet afgestraft. Normaal is nou afgeschaft. Ben niet aantrek, is net gek. Het is de maf van te weren. Tegen weer de eerste prijs. Ik trek door van dat liedje, want dat rijden ze heel gries. Staat nog gek in het weren, als mijn stunken meer niet wilt. Of als zo'n ding een de veur is, weer het hert van een bestil. En prijzen van het einde van dood. Dan doe dus gek, ook al is dat een spoor. Gek, gek, doen is lekker gek. Gek doen, dat is geen gebrek. Als de joeps is uitgelekt van de ene naar de ander. Maf, maf, doen is lekker maf. Maf doen, huurt niet afgestraft. Normaal is nu afgeschaft. Ben niet aantrek, is knettergek. Ja, met dit liedje zien we aan het eind gekomen van de Vastelovend top 455 voor 2012. We willen iedereen bedanken die meegewerkt heeft. De film op te nemen maken. Ziet ze allemaal in beeld. Hopelijk stemt je volgende keer weer op de Vastelovend top 455. We hebben het met heel erg veel plezier gemaakt. En Geer, wie is volgend jaar? Waar de wie zo en is opnieuw door ons bedacht. Als ze niet gek wil zweren dan moesten we wel en schijnbaar door. De wereld lacht, geniet ervan. Doe lekker maf en speel de kloon. Gek, gek, doen is lekker gek. Gek doen, dat is geen gebrek. Als de joes is uitgelekt van de ene naar de ander. Gek, gek, doen is lekker gek. Gek doen, dat is geen gebrek. Als de joes is uitgelekt van de ene naar de ander. Maf, maf, doen is Deze uitzending is mij mogelijk gemaakt door Brandbeer, Volta Limburg, Blauw Communicatie en Floriade 2012.